kindermensen van overal, ons avontuur in het tamelijk Wilde Westen nadert zijn eind. Weet u nog wat de vorige keer gebeurd is? We zijn niet van de kleinzerige. Ah, moeder, moeder, een slang hebben gebeten. Ah. Nee, broer Kluk, het was een speld. Kijk maar, sorry hoor. Gaan liggen, Brandingkop. Ah, Kluk, Kluk zijn nu wel opperhoofd. Maar vraag zijn, opperhoofd, waarvan? Wat? Dit zijn dus niet Kluks eigen thuisland? No, sir. Alles wat jij ziet is van mij. Behalve dat stuk waar jij hebt staat. 7,5 meter. Dat is al jouw bezit. Dat had jij gedacht, Beldel. Wat? Judge James, jij hier. Jij leeft nog. Ja, yeah, ik leef nog. En ik ben gekomen om jou een halt toe te roepen. Net op tijd. De eerste proef is raak de appel. Ja, toen moest Kluk Kluk voor het eerst in zijn leven raak schieten. Nu! Raak, omdat Plom zo goed kan gooien. Daarna was het de beurt van Knessel de Vlerk. Maar de zusjes hadden gauw alle appels opgegeten. Geen appels meer! Oh, karamba. Wat is dat op mijn koppels? Stilte! Indiaan knersende vlerk richten. En schiet! Nu! Waar schoot die knersende vlerk op? Karamba. Is appelmoesas. Aanvang, tweede proef. Zoek het voor. Knersende vlerk gaat als eerste van start. Hij krijgt 1 minuut voorsprong op Kluk Kluk. Hé, hey, meneertjes. Piepo is heus niks van plan, hoor. Ik ben zo eerlijk als klatergoud. En daar gaat onze Kluk Kluk. Nou, Piepo heeft er eerlijk gezegd niet veel vertrouwen in. Wat kun je toch veel richtingen tegelijk op in zo'n groot land? Eerst eens kijken uit welke hoek de wind waait. Intussen is Vlerk al aardig opgeschoten. Ah, een voetstap in het natte zand. Indiaan wist altijd zijn eigen spoor uit. Maar als er iemand achter je aankomt die dat spoor ook moet volgen, is dat natuurlijk heel gemeen. Tijd om een vlindertje te gaan vangen. Misschien weet die de weg. Zo'n rots kan hard aankomen. Waar komt die nou vandaan? Het regelt hier stelen. Die akelige vlerk neemt alle tekens mee. Dat wordt moeilijk. Kluk Kluk
heeft een vreemde ontmoeting. In het Wilde Westen zwerven natuurlijk allerlei vreemde wezels rond. Sorry, buddy. Wrong film. Ja. Wat zegt u? Sorry, buddy. Wrong film. Oh. Nou, volgende keer beter, hè. Dag, meneer. Het is de eenzame cowboy, een beroemde man die je bijna in alle Wild West films tegenkomt. Maar hij kan Klukluk ook niet helpen. En er valt nog heel wat af te zoeken. Intussen is Gerrit terug in het Indianenkamp. Hij heeft het spoor gevonden. Hij ziet zichzelf al als overwinnaar en oproofd. Daar is best kans op. Want van de minuut voorsprong die hij op Klukluk heeft, zijn nog maar 30 seconden over. Als Klukluk binnen die tijd niet terug is, heeft hij verloren. Plop, zie je wat komen, hè? Nee, Pippo, nog niks. Oh, Klukluk, hij moet er winnen. Oh, ik hoop het toch zo. Vijfers, vierers, drieers, tweeërs, eeners, nels. Hoera, gewonnen. Karamba, het is gelukt ons. Mij zijn nu op haar hoofd. Oef. Hebben we sigaar. Einde van de Indianen. Alles afgelopen. Hi, Mammerk. Yes, spijt me voor jou, maar je krijgt 24 uur tijd om met jouw familie hier het grondgebied te verlaten. Ik ga de hele grond hier opengooien, want er moet hier goud of olie in de grond zijn. I'm sure about it. See. Einde van de Indianen. Oh, Belk. Eén moment. Stop nou, Judge. Jullie hebben eerlijk verloren. Hou nu op met je trouble, hè? No. Wet is wet. Niemand heeft gewonnen before de tegenstander hier is. Come on, Judge. Die klik is veel te laat. Wet is wet. Nog even geduld hebben, Bilbulk. Hierachter. Er is vast iets met Klukluk gebeurd. Hij is vast onder een bison gekukeld. Ja, hoe dan ook. Wij willen graag een onderzoek gaan instellen. Ja. Wel, het recht moet zijn loop hebben. Ik geef jullie toestemming om Klukluk te gaan zoeken. Goed zo. Allemaal op zoek. Dus naar Klukluk, de spoorzoeker van de koude grond. Ja. Jipsieke joepie. Houden het dan nooit op. Wij hebben gewonnen. Wij zijn uw baas. Kom op. Hou het cool. Hè? Come on. Jij gaat eerlijk winnen, man. Die Klukluk, dat is geen hel. Dat is alleen maar een sukkel. Ja, Klukluk zou een spoor volgen. Maar nu volgen wij het spoor van Klukluk. Het land is groot en hij is al eens eerder verdwaald. Als kind bij die grote omtrekkende beweging. Gelukkig gaan ze zusjes met ons mee. Geurend gras en ruisend riet. Wat is aan de hand? Dat zijn rooksignalen. Dat zijn indianentaal. Wat schrijven ze dan? Gevaar. Helpie. Tweemaal helpie. Tweemaal helpie? Dat moet Klukluk zijn. Zo is de haar van grote held. Nu de elf van... Nou, dat zijn er ook een ellende, zeg. Die stoom zijn helemaal niet zo goed voor Klukje, zijn luchtpijpleiding. En nou nog de pie van Piepo. De pie. En nou de i. Yes. Zo, en dan hebben wij de mooie gezeind. Helpie. Toch wel handig, zeg, zo'n stoompaard, hè. Ja. Als de brief tenminste nog wel overkomt van Klukje. En dat mij niet weer blijven zien dat van de totaal verwaarloosde, eenzame zielen. Klukluk! Ja, zo heette mij. Klukluk, ja. Zeg, voor de stoompaard zijn je nog niet eens over de oliedommer, hè? Klukluk! Ah, ja hoor. Dan hebben ze weer alle vijf op een rijtje. Ja, heb je het toch nog gevonden? Eindelijk. En je kunt er nog zijn in de rooktaal? Knappie. Oh, we hebben even gevallen de stoomcursus. Ja, maar je hebt wel even verkeerd gedaan. Klukluk, jij bent de hele wedstrijd vergeten. Vergeten wie? De mij? Ja, wie anders? Wij niet. Nee, we hebben nog zo ons best gedaan om je te helpen. En nu? Alles voor niks, niemendal. Het enige wat jij niet gemist hebt, is de trein. En nu hebben we een Flerk gewonnen. Ellende en narigheid zijn toekomst voor Indianenstam. Nou, jullie zijn maar wel een stelletje jammer, Pieter, hoor. Ja. Mogen de held Klukluk al hier, dat is eventjes uiteenzetten. Kom, Gerrit, hier volgt de belangrijke mededeling. Wil wagen voor de Klukluk, ophouden met de geklets. Ik herhaal, wil wagen voor de ophouden. Dankjewel, Mameloen. Nou,
Graag de familieleden, zussen en bijbehorende clownspersonen. Wat waren de juiste opdracht voor de wedstrijd? Ik weet het. Nou, het was vind het spoor. Juist, vinden het spoor, het team met de griffel. Ja. En wat hebben deze held al hier gevonden? Nou, een stoomlocomotief. Juist, een stoomcolumnatief. Heel juist, zeer goed. Nee, niet goed. Nee. Gewone mensen, hoe noemen ze zo'n ding nou hier? Een spoor. Nou begrijp ik het. Ja, maar gelukkig, ze bedoelen niet zo'n spoor. Ze bedoelen... Ach, geloof, een spoor zijn nu eenmaal een spoor. Die waren en wij hebben het hier gevonden, half uur geleden. Dus wie hebben het gewonnen? Jij, Kukkeletje. Zo zijn het. Nou, wordt er misschien nog gejuicht? Wordt er nog gejogen? Wij zijn toch wel eventjes geweest van de sportieven, hè? Hoera! Yes! Zappen de flappen, de flap zeg ik, begrijp het natuurlijk. Een stoomlocomotief, dat is ook een spoor. Maar dat betekent... Dat Klukkeluk wint en knersende vlek. Die kan naar zijn land fluiten, zo. Nou, het is wel een heel ander spoor dat Klukkeluk gevonden heeft. Maar het is een spoor. Wat zal onze rechter daarvan zeggen? Een spoor is een spoor is een spoor. Zie, zie, zie. De Indiaan Klukkeluk heeft het eerder gevonden als de Indiaan Knessende Vlek. Ja, ja, ja. Indiaan Klukkeluk heeft dus gewonnen. En all het land is weer zijn rechtmatig eigendom. Het Wild Westen is weer vrij! Ja. Dit zijn de grootste dag van mijn leven. Graag gedaan, moeder zegt. Ah, we lossen dat eventjes op. Oh, nou de grote vierentooi. Ah, dat is prachtig. Nou blijf je altijd bij ons, hè, broer? Ja, altijd. Nou, altijd. Dat zijn ik wil mijn geld, ik wil mijn money terug. Dat kan niet, meneer. U gaf geen geld voor het land. U gaf eten. Nou, dat eten is op. Bravo, mameloen. Oh, Pipo, zo over mij niet over huishoudgeld te vertellen. Oké, nou, het is allemaal. Het is allemaal. Het is allemaal. Wij kunnen niet allemaal even beheerstos zijn als sommige indianos. Waardikos, waardikos. Smakelijk ethos. Het was een geweldig feest dat de indianen voor ons aanrichtten. Maar het leven van een reizend circus gaat altijd door. Het avontuur is zo goed als afgelopen en we houden niet zo van afscheid nemen. Dus de volgende ochtend vertrekken we heel vroeg als iedereen nog slaapt. Tenminste, dat dachten we. Moeders Urg zwaaide ons uit. Plomp moet haar meereiskameraadje Klukkeluk voortaan missen. Laten we hopen dat hij een goed oproeft van de sluipvoet-indianenstam zal zijn.
Zo, Pipo, dat was het dan, hè? Wat raar, hè? Zonder Klukluk nou. Ja, maar met Klukluk was het altijd nog raarder, Babbeloe. En ik geloof dat Pipo dat het meest zal missen. Voor Klom vind ik het wel zielig voor Pipo. Zo helemaal alleen in de popmobiel, zonder aanspraak. Ja, ja. Ah, malle Klukluk. Hij zit thuis bij zijn moeders ug gebleven. Ja, we waren artiest minder in ons circus. Die truc die gaat nooit meer door. Schieten met de appels. Hoezo? Zijn de appels verdopen? Kuk. Ja, zeg het wel. Een clubje in zijn haantje heeft weer victorie gekraakt. Ja, hoe kan het nou? Je was net de baas van de jachtvelden. Ja. Vond je het geen mooie baan? Nou, jawel, maar. Wij kwamen, mee zagen, mee overwonnen. Maar blijven? Nee. Artiesten bloedkuipen toch wat niet gaan kan, hè? En trouwens, wat zou jullie moeten beginnen zonder de mij? Ja, maar wie speelt er nou de baas over je jachtvelden? Oh, moeders Urg. Ja, oude teamers, dat kan ze best, hoor. Samen met de rechter meneertje, meneer James. Ja, nee, ja. Nee, dat ziet wel goed, hoor. Oh, wat zullen ze opkijken! Ja. Het is te gek, het is al de maf. Het is te dol. Hij is nou gek. Hey, wacht eens, het avontuur is afgelopen. Mameloe, iets is nooit afgelopen voordat het helemaal uit is. Vertel, Plom. Nou, nee, wacht, surprise, verrassing. Handen voor de ogen. Ik tel tot 3. 1, 2, 3. Kokoloriko! Kokoloriko! Nee, daar samen! Gelukkig, hoe kan dat nou? Saffer de floppen, de flopje. Mameloe, best mens. De wonderen zijn de wereld nog niet uit. En er zijn Klukjes en er één van. Ja, we hebben alle gevaren van de wereld beleefd om terug te brengen. En dan... nou is hij weer lekker gezellig bij ons, zeg ik. Ja, nou, wij weten dat wij zijn hier welkom. Piep, zei luister, wij hebben altijd maar een heel klein plaatsje nodig. Dat weet ik. Een ongeluk zit in een klein hoekje. Nee hoor. Jij hoort bij ons, hoor. Oude trouwe floppie die uit. Zoals Klukluk hier klikt die nergens. Maar nou moeten we weer verder. Kom mee, Klukluk. Maar nee, grote kukkeleku. Nee hoor, zeg maar gewoon Klukje. Nee, wij blijven nog eventjes hier bij Mameloe, hier in de wagen. Ja, ja. En bij de pindakaas met de muisjes. Oh, Mameloe, als we niet weg geweest zijn. Weg, dat is waar ook. Wij gaan weer weg. Wij gaan weer alle weggetjes van de hele wereld op. Vooruit, daar gaan we. Gypsy King, joepie. Ah, de wereld, die is buiten. Hé, hey, wereld, wacht op mij. Hier komt Plum! Oh my god. Ach ja, nooit genoegen. Nooit rust. Nooit zekerheid. Maar... nooit van de saaie. Hapsakee. Jip, zieke joepie. En dat was dan dat. Klukluk kwam, zag, overwon en keerde terug. Maar het Wilde Westen was bevrijd. En de Indianen leven nog lang en gelukkig, hopen we. En wij gaan de bocht om. Achter de bergen liggen andere landen, nieuwe avonturen. Want je weet het, de wereld is mooi en de mensen zijn goed. Ga het zelf maar opzoeken en ondervinden. Maar Pipo zegt, dag vogels, dag bloemen, dag kinderen, tot ziens.